Dit is de Zeelandparade en ja, dat is in het kader van 650 jaar Tolen. Ja, je mocht je daarvoor opgeven. Nou, dat hebben wij dus gedaan als straat. We vonden het leuk om daar aan mee te doen, dus vandaar. Ja, het lijkt eigenlijk wel een beetje op Wageningen, op het bevrijdingsdefilé. Ja, deed het wel iets van weg, ja. Boeren, burgers en buitenlui. Voorop lopen er mosselen en 2 oestermeisjes. Deze jongens zitten in een vissersbootje. Dus wij zijn de vissers van Tolen. Tolen is dus ook een stukje Zeeland, dus ja, dat is toch prachtig om daar aan mee te doen. U wordt bekendgemaakt dat de Tolse Zeelandparade aan u voorbij trekt. Dat duurt ruim een uur hoor, voordat alles netjes zit. Want spelden moeten precies op de goede hoogte zitten. Dat kan wel eens misgaan, want dat ondermutsje dat wil wel eens schuiven. Nou, dan moet je je bellen aan de krullen doen. Kijk, en soms zitten ze in de muts zelf. Dus ja, het is altijd een gepriegel. Tolen is gewoon een hele leuke stad. Dus iedereen mag dat weten, hè? Ja, toch? Er staat behoorlijk veel publiek. Zijn het ook mensen van buiten Tolen? Ja, absoluut wel, ja. Ja. Waar komt u vandaan? Sint-Kweliebracht. Ja. En speciaal voor deze parade naar Tolen gegaan? Of? Toevallig hier. Meer de gezelligheid voor heel de hele stad. En de straten versieren en zo. Dus de samenhorigheid is dan heel groot. Ja, wat heb je allemaal al gezien? Een paar ballonpoppen, daar zo. En een Franse fanfare en een tractor. Het is leuk dat er zoveel aandacht aan Tolen 650 wordt besteed. Dus dan is het iedere keer weer wat leuks, ja. Zouden ze eigenlijk ieder jaar al mogen doen, zulke dingen. Ons ben hier een afverkoortje aan het eten. Ja, de slagroom maakt al op. Maar zo lekker. Ons doen natuurlijk mee met de Zeelandparade. He. En zie je Sto en ik ben Laan. En dan ben we samen Tolen. Ja, samen hè jongens. Ja, zo. Laan, die kunt wij. Maar we mogen zo hard. Geweldig. En dat zonnetje zo waarachtig weer en zo druk met alle maas. Het zou wel fijn zijn dat we wat meer toerisme kregen. En dat het gewoon gezelliger wordt hier. Ik zie een heleboel mensen, ook rond cafeetjes en de haven, die volgens mij niet van Tolen komen. Dat is hartstikke leuk. Zet Tolen op de kaart natuurlijk. Dat is leuk hè, de mensen moeten naar Tolen komen. Tolen is leuk. Leg eens uit, wat is hier te doen dan? Ja, je hebt hier een jachthaven, je hebt hier aan de Oesterdam leuk zwemmen en van alles. Op Tolen zelf zijn hele mooie polders waar je doorheen kan fietsen voor de oudere mensen. Er is van alles te doen in Tolen. Aan de overkant richting Goes, Middelburg, Vlissingen die kant, daar trekken misschien meer mensen naartoe, maar hier is het zeker net zo mooi. Dus welkom iedereen.